Vanwege het coronavirus gaat de grote schoonmaakactie die takom weekend in het Lauwersmaargebied plaatsvinden net terug. Verstandig, zei het boswachter Rinus de Jong van Staatsbosbeheer, maar echt spietig, want zwerfafval is een groot probleem. Nou ja, je hebt zo wel een beetje wat je al in je leidt. Hier, deze beesten die gaan stamppad zuurkool eten, maar de verpakking leidt hier. En hier, wegmarkering van die poorten waar die reed witte dingen in stenen. Hartstikke zwier, toch leidt het hier. Hier vind ik wel een apart flesje. Sensation zit er in ieder geval op. Dus je weet ik net precies wat het is, 16 plus. 1,8 milligram. Je weet ik net precies wat erin zit. Dus daar mag we eigenlijk gewoon net omkomen. En dit vinden we dus wel volle meer in de natuur. Hier zie ik weer iets waar terug de zwerfafval in de natuur en in de publieke ruimte te plakken komt. Dat is prullenbakken op parkeerterreintjes. We staan hier op een parkeerterreintje wat Pruddenbroek wordt verweest niet naar skiën, maar ook te gaan. Maar kennelijk rijden Jan dus ik wel eens bezig heen en dan vullen ze die prullenbakken met hun eigen vuilniszakken. Dit is net een parkeerterrein van Staatsbosbeheer. In basis hebben we alle prullenbakken oproemen. En dat scheelt een heel een. Maar het zwerfafval komt ook op andere manieren in de natuur. Heug wetter en het rekt los. En dan komt het op wetter en uiteindelijk belandt het dus hier. En ik denk die lange, dat ken ik wel van Voeken wezen of van de betonning, de pjellen van Rijkswaterstaat. Daar ken je niks aan dat dat gebeurt. Maar allemaal al leidt er door het hele gebied heen en lezen er stekpjellen. Met geïmpregneerd of met teer erop en lange pjellen. En dat ken ik net goed wezen voor de natuur. Kortom, dat is gewoon heel net goed voor de natuur. De gevolgen van de natuur zijn groot. Nou, die gevolgen die kan best wel heel groot wezen. Eigenlijk ben die gewoon heel groot. Ten eerste is het natuurlijk net een mooi gezicht, al dat plastic. En ten tweede gaan vogels daar heel veel last van. Je zult hier een aalscholverkolonie zitten. En die aalscholvers die visje en die doe ik het water in. En die nemen mij dat ze visje mee nemen. Nemen ze bij wijze van spreken plastic mee. Ik ga iets voorbeeldje bij me hoe dat eruit ziet als ze vogels hier snijden die vol met plastic zitten. Dit kan de gevolgen wezen van plastic wat vogels dus in de magen krijgen. Nou, dat is natuurlijk onherroepelijk deel. En dat gebeurt hier ook. Ik denk dat als we de vogels hier snijden hier, dat er ook plastic in zit. Wij kennen je misschien al iets ontdaan. Heel makkelijk, je smiet er geen pakjes McDonald's uit de auto bij. Zij in de natuur net. En nergens. Dat doe je bij jezelf op het hiermek net, smiet jezelf ook net in de tuin. Kan ik je in groepen aanwijzen, het is jong en oud, het ben in alle categorieën bezig zitten er mensen die gewoon de rotzooi uit de auto bij dumpen of van de boord afsmieten. Daar ben ik keihard in. Als zo'n papiersnoepje hebben, wat me veel waait, dan doe ik er nog achteraan. Gewoon net waar.